Nee, weg is die. Snel hè? Ja. Ja, het is wel de laatste. Maar is waar je kent. Nee, is wat niet kent. Ik wou naar de Burger King. Oh joh. Oh joh. Ja, ben je in de Zwitser hier? Nee joh. Oh, wat is het zwaar? Komt-ie. Ja, achteruit.